De matches B1 van handbalvereniging Limit speelden afgelopen zaterdag een kampioenswedstrijd. En wie wint, dan plaatsen ze zich voor het Nederlands kampioenschap. Een van de meest fanatieke sporten is toch wel het handballen. En ook al op jongere leeftijd zijn ze bloot fanatiek. En dat geldt ook voor de 15- en 16-jarige meisjes van handbalvereniging Limit. De B1 speelde afgelopen zaterdag de kampioenswedstrijd in de eigen Andreashal in Maasbracht tegen de nummer 3 Venlo. En dat is dus alles behalve een makkelijke wedstrijd, een pittige tegenstander. En in de eerste helft ging het dan ook gelijk op. Wie rust staat er een 14-12 stand op het scorebord. En een minimale voorsprong en daarna gaat het een stukje minder in die tweede helft met de dames van Limit. Weer een aantal kansen gemist en de tegenstander Roet Venlo maakt de kansen dan wel af. Welke is op de pol. Dan zit het dus even niet met bij die openingsfase. En kunnen de gasten uit Venlo terugkomen in de wedstrijd en pakken zelfs de voorsprong. En dat in de kampioenswedstrijd. Een volle tribune, natuurlijk afgekomen op de kampioenswedstrijd. Hield dan even de adem in. Wie wint vandaag, dan is er kampioenschap. Maar anders kan de nummer 2 VNL uit Geleen nog terugkomen. En dat is de ploeg die een week eerder nog door de titelkandidaat Limit werden verslagen. En dan is de basis gelegd voor deze kampioenswedstrijd. Dan ze 5 punten voor. En gelukkig maar, even later in de wedstrijd herpakt Limit zich. En beginnen ze weer te scoren. De tevredenheid van het massaal opgekomen publiek. Pakken ze hier opnieuw de voorsprong. 17-16. En daarna gaat het even razendsnel. De ene naar de andere bal wordt verzilverd door Limit. En zo wordt de voorsprong in die tweede helft al snel uitgebouwd. En zien we weer de lachende gezichten bij de meisjes van Limit. Ook wordt er goed verdedigd en de ploeg geeft eigenlijk niks meer weg. En ze rollen zo waar over de tegenstander heen. En dit tegen Venlo, dat toch zeker geen slechte ploeg heeft in die handbalcompetitie. Maar Limit is in vorm en dat is de ploeg al het hele seizoen. 3 nederlagen slechts. Uit maar liefst 18 wedstrijden. En dit is natuurlijk de belangrijkste overwinning van het jaar. Want wie wint is de ploeg kampioen. En de voorsprong wordt alsmaar groter in die tweede helft. 22-16 op het scorebord inmiddels. En daar zou het uiteindelijk dan ook niet bij blijven. Prachtige doelpunten. In het kampioenschap kan de ploeg zich plaatsen voor het NK, het Nederlands kampioenschap. En dat is natuurlijk nog een heel ander niveau. Dan zijn het niet meer de regio-teams die tegeneind spelen. Maar de beste ploegen van het land treffen elkaar daar. Vorig jaar waren ze daar al bij en dit jaar lukt het ze opnieuw. De B1 van Limit is kampioen geworden. Heel veel handbaltalent dus in Midden-Limburg. En op deze middag in Maasbracht is echter maar één ding belangrijk. En dat is het kampioenschap hier. Bente, dit is gelukt. Hè. Het was eventjes spannend vlak na de rust, maar uiteindelijk toch gelukt. Ja, gelukkig wel. Ik vind dat we dit als team wel verdiend hebben. Kun je wat vertellen hoe het, dit seizoen is het goed gegaan, maar vanaf de start al? Ja, eigenlijk wel. We hebben alleen van VNL gewonnen de eerste 2 en de rest hebben we gewonnen, dus helemaal top. We begonnen eigenlijk vrij zwak de tweede helft. We hebben 3 open kansen laten liggen, misschien wel 4. Ook wel een beetje pech eigenlijk. Ook wel een beetje, maar daarna hebben we wel weer teruggepakt op een manier dat had ik vooraf niet, wel gehoopt, niet gedacht. De veerkracht van deze ploeg toch wel? Ja. Tenminste, ik vind zelf, we zijn in de breedte sterk. Dus we kunnen goed doorwisselen, dus we houden het ook goed vol. En we hebben wat mogelijkheden om in posities te wisselen, dus dat vind ik echt wel de kracht van dit team. Ja, nu worden we kampioen. We gaan naar het NK. Ja, we gaan op 21 april naar het NK. En we zijn vorig jaar als C-ploeg ook op het NK geweest. En daar hebben we van geleerd dat we daar heel zwaar krijgen, gewoon te zwaar. Maar dat het vooral een leuke belevenis is. Sowieso hè? Nou, dat sowieso. En ook een beloning voor alle inspanningen van de meiden.